We zijn hartstikke blij dat we weer hier maaien. En dat doet ons als ondernemers heel goed. De blijdschap wie grutsneun te moen. Bij ondernemers die het haar dwarren weer iepen mochten. Op de parsenconferentie van Vreed werd bekend dat net essentiële winkels weer fysiek klanten ontvangen maaien. En klanten, die wienen er. Het wiesneun flink druk in het centrum van Dokkum. Helemaal weer klaar. We merken dus gewoon dat de klant niet aankopen uitstelt haar. En dat merken we vanmorgen met kooksets en koekenpannen. Ze willen graag informeerd worden. En dan merk je gewoon, ze gunnen het je als ondernemers in eigen stad. Ze de aankopen uitstelt. En van de morgen zijn er al heel grote klanten west. En daar ben we heel blij mee. Ook de kappers kunnen de skeren weer uit het vet heljen. Zij en orencontactberoepen maar je uitdijs weer klanten ontvangen. Ja, super blij natuurlijk. Klanten weer super blij. En ja, er komt toch een einde aan een stukje onzekerheid die we hier. Je hebt achtergrond zit er aardig wat vrouwen op een rieger die het naar je kapsel krijgen. Wien ze de bot om taal? Ja, sommigen die winnen wel een tijd inderdaad. Die moesten wat langer wachten voordat ze knipt worden komen. De meesten komen ook nog binnen en kunnen we misschien nog even knipt worden of handig even tijd. Ja, wie zijn een eigenlijk bommetje vol al. Volle winkeltassen en bliere gezichten. Dat wie sneun het beeld in Dokkum. Mensen zijn blij dat ze er weer op uit kunnen. Zij hier het fysiek winkeljen bot mist. Ja, heerlijk weer. Gewoon lekker even door de winkels heen en zoals je ziet geslaagd. Ja. Zien jullie dat bijvoorbeeld miste aan tiert dat je even naar binnen gaan kon? Ja, echt wel. Ik koop ook wel op internet, maar dit is... en je wil ook graag de ondernemers en Dokkum steunen natuurlijk. Ze vindt het mooi voor u, ze vindt het weer mooi voor hunzelf. En het is ook een stukje duidelijkheid weer voor de klant. He? Ze weten nou weer gewoon waar zo'n daar binnen. Ze maaien weer naar binnen. En dat oren wie zo moeilijk al je te begrijpen voor een prutte meisje. Want iedereen heeft zijn eigen theorie en visie daarop. Dus dit is gewoon weer duidelijk.